Goedemiddag allemaal. Ik ben Sanne van Landgoed Heerdenberg. Ik ben sommelier en ben gespecialiseerd in Limburgse wijnen. En daarbij ben ik voorzitter van de Wijnenbakker Bos. Even eens kijken. Wie zijn wij en wat maakt ons eigenlijk zo uniek? Wij zijn eigenlijk, de Wijnenbakker Bos ligt in Kadierenkeer op de grens van Maastricht. We hebben 1,2 hectare en Solaris en Helios. Dit jaar worden ook de siergerepen voor het eerste keer geoogst en maken we 1 witte wijn van. We zijn eigenlijk een stichting, dus wij zijn niet commercieel. We zijn eigenlijk onderhouden met alle certificaathouders, samen de wijn maken, samen de wijngaard. En ook de verdeling van de wijn wordt allemaal onder de leden eigenlijk verdeeld. Hoe gaan wij te werk als stichting? We hebben 200 beschikbare certificaten. We hebben ook eigenlijk een wachtlijst. We hebben een jaarlijkse contributie van €100. Dus de leden betalen €100. Daarbij mogen ze meehelpen in de wijngaard. Daarbij mogen ze ook meehelpen in het bottelen. Er worden 3 evenementen georganiseerd per jaar. En als je dan nieuw lid wordt, dan vragen wij een ede af te leggen en dan krijg je een medaille. Daarbij is het certificaat, er zijn ook verder geen verplichtingen. Het is vrijblijvend, dus het hoeft niet, het mag wel. En kun je ingeven voor de Groene Vingers. De Groene Vingers is eigenlijk een groep mensen die het leuk vinden om mee te helpen. En zij worden van alle activiteiten in de wijngaard worden zij, op de hoogte gebracht. Zowel in het wijnmaken als in de wijngaard. Eigenlijk het grootste onderdeel van de Bakkerbos is de verbintenis. Dus de gezelligheid, het contact leggen met andere certificaathouders. Zoals bijvoorbeeld bij de werkzaamheden. We hebben de jaarlijkse plukt, er wordt 1 grote happening. Dus we gaan met z'n allen rondom de 80 tot 100 personen gaan we dat samen plukken. Dus binnen 1,5 uur, 2 uur is het gebeurd. En dan hebben we eigenlijk een gezellig feestje. Dan gaan we koken in de wijngaard. Dan gaan we samen een gezellige avond maken. We hebben ook de degustatie, dat is eigenlijk de wijnverdeling. Dat hebben we in de winter. Dan hebben we 150 mensen ongeveer. En dan krijgt iedereen de wijn van dat jaar. We hebben ook iedere keer een uniek etiket. Dat is een onderdeel van iemand van de club, zeg maar. Dus ik ga een etiket maken of het is een bekende van iemand, maar het is ook iemand van binnen de club. Het resultaat is eigenlijk gewoon heel veel gezelligheid. Dus natuurlijk, bij iedere activiteit is altijd een glaasje wijn aan toepassing. Dus eigenlijk een open cultuur. Dus we zeggen eigenlijk, iedereen is welkom, jong en oud. En we delen eigenlijk allemaal samen 1 passie. En dat is wijn. Dus bedankt voor jullie tijd.